Welkom bij Lubach, mijn naam is Arjen. Ja, vandaag was er weer een rare actie van koning Willem-Alexander. Je hebt het vast wel gezien. Wat heeft hij gedaan? Hij heeft vanochtend het kabinet Jette beëdigd. Ja, het tijdperk van de ongekozen Dick Schoof is definitief voorbij. Overal in het land gingen mensen de straat op om hun vrijheid te vieren. Ging ook wel ver soms, hoor. Hier, dit is vanmiddag in Dronten. Mensen zijn gewoon blij. Ze zijn blij. En voor Dick Schoof is het waarschijnlijk ook een opluchting. Slechtste kabinet ooit, alleen maar geruzie. Dus dan wil je op je laatste dag gewoon onopvallend vertrekken via de achterdeur. Hij begint er lekker in te komen, hè? Ja. Nou, straks veel meer over het nieuwe kabinet, maar eerst even snel de BBB. Daar is heel veel aan de hand. Vanavond werd bekend dat Mona Keizer is opgestapt omdat ze geen partijleider wordt en dat ze doorgaat als zelfstandig Kamerlid. Wauw! Dit is het heftigste nieuws over een keizer uit Volendam die solo gaat sinds Simon. Maar ik zal de boerensoap even kort samenvatten. We gaan even terug naar vrijdag. Caroline van der Plas. Vandaag maakte ze bekend dat ze stopt als partijleider en fractievoorzitter. Haar opvolging, daar is niet iedereen blij mee. Het is Frans Timmermans geworden. Ja, ik vond het ook opvallend. Vond het ook nee, natuurlijk niet. Nee, het wordt Henk Vermeer. Nee, natuurlijk niet. Nee, het wordt echt Henk Vermeer. En die keuze voor hem lijkt op zich best wel logisch, want Henk Vermeer is een van de oprichters van de BBB. Dus die zit er al vanaf het begin bij. Maar waarom was dan niet iedereen daar blij mee? Nou, de BBB had natuurlijk dus ook nog Mona Keizer. Die was nummer 2 op de lijst bij de laatste verkiezingen. En dat ging toen best wel lekker. Kijk, zij haalde meer dan 100.000 voorkeurstemmen en Henk Vermeer 3.000. Waarschijnlijk alleen van mensen die zeggen, ik stem altijd op de bovenste man op de lijst. En je weet misschien nog wel dat de BBB Mona Keizer 2 jaar geleden nog presenteerde als premierskandidaat. En best wel bijzonder, maar als journalisten haar daarna vroegen, reageerden ze zo. Mona, ben jij de premierskandidaat? Mona, ben jij de premierskandidaat? Nou, dan niet, joh. Ben je toch lekker geen premierskandidaat? En volgens de Telegraaf had de BBB aan Mona Keizer beloofd dat ze partijleider zou worden. Maar nu kiezen ze dus toch voor Henk Vermeer. En met ze bedoel ik dan Van der Plas, Femke Wiersma en Henk Vermeer zelf. Maar 1 fractielid wilde heel iemand anders. Die zat meer te denken aan Mona Keizer, ook omdat ze zelf Mona Keizer was. Hier, Mona Keizer vond natuurlijk dat Mona Keizer het had moeten worden. Of in haar eigen woorden, is Mona Keizer de beste kandidaat? Is Mona Keizer de beste kandidaat? Dus die was niet blij dat ze Vermeer koos. We luisteren even naar een journalist van Eén Vandaag. Ik stuurde Mona Keizer net een bericht over wat ze hier nou van vond. En toen stuurde ze terug, het is bizar. Bizar, ja. En Keizer komt uit Volendam, hè. Die heeft echt wel gekkere dingen gezien. Maar als zij zoveel stemmen heeft gehaald en ook op nummer 2 stond van de lijst, waarom koos de BBB-fractie dan toch Henk Vermeer? Nou, dat is omdat er binnen de BBB een strijd gaande is over welke kant de partij op moet. Die 3 mensen, dus zowel Henk Vermeer als Caroline van der Plas, hoorden bij de oprichters. Femke Wiersma heeft het landbouwdossier gedaan. Dat zij met z'n drieën gezegd hebben, wij willen terug naar die one-issue-partij die we waren. Landbouw, boeren. En Mona Keizer, die liet natuurlijk zien dat zij het wat breder wil trekken met anti-immigratieverhaal wat zij had. Ja, dus Henk is meer voor de boeren en Mona is meer tegen de buitenlanders. En de BBB wil dus weer een partij zijn voor de boeren. Maar ja, het nadeel van Henk Vermeer is dan weer dat het Henk Vermeer is. Want ook de BBB-stemmers zijn geen Vermeer-fans. Die noemen hem een grauw figuur, een stille muis en te onbekend. Ze zijn wel behoorlijk negatief over iemand die ze niet kennen. Toch? Henk Vermeer, nog nooit van gehoord. Wat een lul. Maar het klopt wel. Henk Vermeer is gewoon niet zo bekend. Henk Vermeer, zegt jouw naam niet iets? Ik heb er nog nooit van gehoord, echt niet. Ik weet al wel iets van politiek, maar die ken ik niet. Die ken ik niet. Nee, die ken ik niet. U kent hem niet? Echt bij niks. Vermeer, de nummer 3 van de partij. Ja, zou kunnen. Ik ken haar persoonlijk niet. Maar een man. Nou, dan moet je nagaan. Ik ken haar helemaal niet. Een man? Een man, ja, dat kan natuurlijk ook, hè. Het is de 21ste eeuw. Als hij goed is in zijn werk, prima, prima. En als mensen Vermeer wel kennen, dan houdt het ook niet over. Vandaag vroeg Eén Vandaag aan BBB-kiezers wie zij het liefst als nieuwe partijleider willen. Hier, 71% koos voor Mona, 17% zei weet niet, geen mening en 12% koos voor Henk. Wauw.
Henk is zo onpopulair, hij verliest zelfs van weet niet geen mening. Ook bij Nieuws van de Dag waren alle commentatoren het eens... Henk Vermeer is geen stemmenkanon. Mona is toch het stemmenkanon van de partij? En Caroline ook. Maar Caroline had meer stemmen. Henk Vermeer niet? Ja, nee. Die laatste commentator trouwens, misschien wel leuk even om te weten... dat was Henk Vermeer zelf. Goed, morgen. Morgen zou de BBB-fractie officieel gaan stemmen... over de opvolging van Van der Plas. Maar dat wil de keizer niet afwachten. Die stapte vanavond al op en ze gaat dus verder als zelfstandig Kamerlid. En dan denk ik wel een beetje... Ja, dan hebben we nu dus VVD, PVV, JA21, FVD, Groep Marcus Zoer, SGP en BBB en Mona Keizer. Wordt wel druk met al die rechtse partijen. Volgens mij moeten we op een gegeven moment ook gewoon durven zeggen... jongens, vol is vol. Is wel zo. Oké, maar goed. Door met het nieuwe kabinet, want sinds vandaag hebben we een nieuwe minister-president... die luistert naar de naam Jette. En als je die naam maar hard genoeg schreeuwt, dan luistert hij ook echt. Ja hoor, kijk eens. Meneer Jette! Meneer Jette! Meneer Jette! Af! Zit! 4 jaar blijven zitten! En alle nieuwe bewindspersonen die hebben zo hun eigen ambities. Minister Van den Brink van Asiel die wil bijvoorbeeld meer grip krijgen op migratie... en orde op zaken stellen in de asielketen. David van Wil van Justitie wil iets doen aan onveiligheid op straat en online. En de minister van Werk en Participatie, Thierry Aartsen... die had weer heel andere ambities. Ik moet zorgen dat de gulp van mijn broek dicht is... dat mijn schoenen gepoetst zijn en dat ik niet van de trap val. Ja, daar ging dan over de bordesfoto, maar wel fijn dat hij de lat lekker hoog legt. En vandaag zijn al deze mensen dus beëdigd. Nou, we kunnen wel even kijken hoe dat ging. Ze werden aangekondigd door... met hun naam en functie. Mevrouw Rianne Letschert, de minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. Heel leuk u weer te zien. Morgen. De heer Eelco Heijnen, minister van de Financiën. Nee. Nu is hij van Defensie. Eerste woord telt. Nee, dat is gewoon een verspreking, hè? Dat maakt niet uit. Maar waar je wel op je woorden moet passen, is tijdens de eed. Want dat is echt een officieel gebeuren. Die moet kloppen. Staat zelfs in de wet. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Maar wat zei staatssecretaris Van Brugge? Zo waarlijk helpen God almachtig. Ja, ze vergeten het woordje mij. Dus ja, super stom, maar deze eed was dus niet geldig. En dat betekent dat D66 toch weer op zoek moet naar een nieuwe staatssecretaris. Maar ja, wie dan? Vind maar eens iemand die wil en kan. Is gewoon lastig. Dat ga je niet vinden. Nou, toen was het bijna tijd voor de bordesfoto... want dat was toch waar deze dag uiteindelijk om draait. Maar voor de bordesfoto dachten ze... dit is een bijzonder moment, dit moeten we vastleggen voor later. Dus weet je wat? We gaan eerst nog even met z'n allen op de foto. Als aandenken aan die dag dat we met elkaar op de foto gingen. Nee, dus ze nemen er altijd eentje met de staatssecretarissen... want die mogen niet op de bordesfoto. En jullie zijn natuurlijk benieuwd... is het Thierry Aartsen eindelijk een keer gelukt... om op de foto te gaan met zijn gulp dicht? Laten we even snel gaan kijken. Is dat gelukt? De trapleuning zit ervoor. Niks aan het toeval overgelaten. Slim gedaan, Thierry. Ook leuk trouwens, we hebben nu een minister van Mindfulness. Bart van den Brink. Even 4 jaar helemaal niks. Heerlijk. Nou, daarna was het eindelijk tijd voor de echte bordesfoto. Dit is het dan. Jette 1. Prima foto. En, weer heel slim van Thierry Aartsen... hij is met zijn open gulp gewoon achter Eelco Heijnen gaan staan. Nice. Goed gedaan. Goed gedaan. Lekker bezig. En na de bordesfoto was er nog een officieel moment. Oud-premier Schoof droeg de voorzittershamer over aan Rob Jetten. Is dat dan ook nog met een plechtige grondwettelijke zin? Iets van... hierbij verklaar ik de verantwoordelijkheden van het ambt der minister-president officieel overgedragen? Zoiets? Laten we even kijken. Deze hamer, die is niet van jou. Zo waarlijk helpen mij, hier hebben je een hamer. Maar goed, oké, dit zijn ze dus, de nieuwe leiders van het land. Veel nieuwe namen en gezichten, dus ik dacht... misschien is het toch fijn om ze vast iets beter te leren kennen. Misschien is het tijd
voor een spoedcursus Jette 1. Oké, zet maar aan. Daar staan ze hoor. Oké, nou opletten. Het kabinet Rob Jetten. En wie zit er allemaal in? Dat ga ik je vertellen. Met wie dan? Oh, Dylan met Jess Augustus. Ze gokte, ze won en kreeg zelf de klus. Defensieminister en vicepremier. Maar de hoofdprijs voor haar, Klaver doet niet mee. Gaan we naar landbouw voor D66. Jamie van Essen, oh jemig wat heftig. Weer iemand die niemand kent. Vertel ons iets dan. Ik ben wie ik ben. Ja, legend op onderwijs, ik had het voorspeld. Deed mee aan de weddenschap voor best wel wat geld. Ik heb dus gewonnen, echt niet verkeerd. €25. Oh, wat leuk, gefeliciteerd. Dankjewel. Dessie. Voor de komende 4 jaar. Yeah. Dat zeggen ze altijd, maar deze keer is het echt waar. Echt waar. Dessie, hey. Het derde in 4 jaar. Yeah. Want alles wat hiervoor Financiën, dat blijft Eelco Heijnen. Dat was hij dus al, hij gaat helemaal verdwijnen. Bezuinigd op alles, maakt niks uit op wat. Hoe vaak hebben we het over die pizza ananas gehad? Ja, hebben het gaat over economie en klimaat. Van Veldhoven over groene groei en klimaat. Ja. Dus als we straks iets moeten met bijvoorbeeld het klimaat, dan zullen we wel gaan zien wie er nou eigenlijk over gaat. Ook Thierry Aartsen, die mag lekker door. Zijn gulp staat hier open, maar er staat iemand voor. Die dingen gebeuren, ja, soms heb je spijt, maar ja. Maar helaas gebeurt dit 1 keer in zoveel tijd. Dat is waar, ja. Dessie, hey. Yeah. En 66 zetels is misschien al wel genoeg. Een viswoord is hier, geen meerderheid misschien. Maar iedereen wil helpen, het is prachtig. Buitenlandse handel, Sjoerd moet op reis. Maar Sjoerd staat in China helaas op een lijst. Daar komt hij dus niet binnen, lekker ambitieus. Maar verder natuurlijk een heel logische keus. Ellen Boekholt O'Sullivan, ja. Nieuwe minister van Wonen dan. Ja. Hoog in het leger heb ik gehoord. Ja. En nu niet op defensie, dat is toch gestoord? 3 keer ja is ja. Wanneer komt het op tv? Halen ze de zomer, halen ze de kerst? Wanneer gaat de eerste van deze mensen weg? Door leugens of wanbeleid of zwartgelakte stukken? Nou, in ieder geval voor het weekend gaat het zeker lukken. Oké dan, een nieuw woord te zien. Genoegen ouwe hoer. Ja, maar als we ooit naar China gaan, dan moet het zonder Sjoerd, ja. Hey. En millennial premier, maar kijk nou alsjeblieft niet als niemand naar ons ziet. Dan staan ze met Jette, ze grijpen hun kans. Jong, energiek en, oké, ook Hans. Van hem Brink Berends en Hermans en Sterk. Van Wilke